is een goed idee. Wat hoor ik daar? Er komt een olifant aan. Jongens, kijk uit aan de kant. Nee. Wat is er allemaal aan de hand? Er zijn olifanten en het snapt uit de dierentuin. Niet alleen olifanten, maar ook andere dieren. Wij moeten ervoor zorgen dat alle dieren veilig thuiskomen. Kom op jongens, we brengen alle dieren terug.